Vanmiddag rollen we de loper op met Gary Kasparov en waarom hij geen wereldkampioen meer is. De communisten tegen de kapitalisten. FIDE tegen PCA. Is de koningin wel een echte vrouw? En Nigel short in opperste tijdnood. Zo, de tijd loopt. Welkom schuifvrienden bij deze 8e en laatste aflevering. We gaan het vandaag hebben over de tijd. De tijdsfactor, heel belangrijk in het dagelijks leven natuurlijk ook, maar ook in het schaakspel. Soms een cruciale factor. Vandaag dus over de tijd en over politiek. Van oudsher wordt het schaken geassocieerd met politiek, omdat het doet denken aan manoeuvres achter de schermen en het verhullen van je echte strategie. In de Sovjet-Unie werd het schaken gezien als een goede manier om aan te tonen dat het communistische systeem het beste was. Maar de tijden zijn veranderd. Stalin en Lenin zijn afgevoerd en is er zelfs al een commercieel schaaktoernooi in het Kremlin gespeeld. Dat was het resultaat van een sterk staaltje schaakpolitiek van Gary Kasparov himself. Gary Kasparov is de man van een snelle pakken. Hij werd in 1985 wereldkampioen na een spannende tweekamp met Karpov. Hij was toen 22 jaar en de jongste wereldkampioen aller tijden. 14 jaar jonger dan Karpov. Hij bleef wereldkampioen tot 1993. Maar omdat hij zijn eigen schaakbond, de PCA, oprichtte, werd hij uit de andere schaakbond, de FIDE, gezet. Daarom is Karpov nu officieel wereldkampioen. Ook op het persoonlijke vlak zijn ze altijd tegenstanders geweest. Karpov was forget about personal relations. In Karpov, by definition, by his nature, is very close to the old system by the way of their mentality. And also, they felt, without having anything against me personally, they felt that I was quite alien. Even with, despite some loyal statements, they still, felt, and they were right, of course, that my mentality was alien one. So what is your mentality? Is that, let's say, commercial? Is this business-like? Yeah, obviously it started in sport. It started with commercial and programs and professionalism, and it was quite new and very alien for the Soviet Union at that time. But in fact, I just believe, that individuals, they should enjoy most important human rights and their rights, just to be free and to do whatever they consider is good for them, providing they are not irritating other people. Yeah. The Russia at the moment has changed in a way that you like, or? No, I think it's tremendous change. Russia is moving towards the right direction. It's painful transition because we have to switch from a completely closed, inefficient economy, state-ruled economy, and the society that used to live for decades under the strict control of KGB and other agencies, to the open society, where you have a free press, you have free market economy, and many people are not, they're not well placed for this. Obviously, you have social tension, you have forces in the society that advocating, some way of coming back. But if you look at the whole picture, if you just don't concentrate on some episodes or some just fragments of this picture as done by many Western journalists and politicians, you will see that country is changing for the best. Kasparovs eigen schaakbond, de Professional Chess Association, heeft 2 leden. Kasparov zelf en Nigel short. Zijn onvrede met de FIDE moet wel erg groot zijn geweest, dat de eerzuchtige Kasparov daar zijn wereldtitel voor op wilde geven. FIDE was under the control, not a total control, but serious control of the Soviet Union. The Soviet bloc had a lot of votes, and also Kampomanos was a close friend of many Soviet officials. And that's why the influence of the Soviet Union was great. But in fact, it's more than that some personal relations. Because I think the FIDE structure, which was quite useful 50 years ago, maybe even 20 years ago, today has become completely irrelevant. It doesn't serve even the direct purpose to coordinate the national federations, to coordinate the chess development throughout the world, because it's based on the assumption that there is a president, there are some very close circle, and these people, they enjoy most of power in the organization, and the General Assembly
considering that most of the delegates, from the small countries, they just follow the leader. The General Assembly is not important anymore because strong presidents, Campomanes, could dictate, the way it goes. If you can imagine today, United Nations, but without Security Council, and with the right to dictate to any country, including Russia and America, what they have to do, that's FIDE. And obviously it can stand because the top players, they have their own life, and the development of chess, professional chess, requires the new conditions, more money, media attention, new relations with sponsors. FIDE is not there. FIDE is making more damage than anything positive. That's why the creation of PCA is just, it's our answer for the challenge of the time. De laatste tijd speelt Kasparov minder goed. Hij is onder andere erg druk bezig met zijn eigen schaakbond. Is het schaken zelf nog wel belangrijk voor hem? Yeah, but this is the, I grown with chess. I spend my entire life playing of the game, and it's a way of, keeping up myself, in a good shape. It's important for my confidence, for my self-expression, and it's playing good chess, I feel good. Playing bad chess, I don't feel good. But without playing chess, it's very difficult for me just to continue all activities. I understand it's very difficult to combine. Some people say impossible, but I believe that I have to work for the just in organizational aspects. Otherwise, nobody will do it. But not to play chess and not to work on chess, it will be the end probably, because mind is still working, and I enjoy very much by analyzing some positions, even if I'm not a good shape and not a good form. Still playing good chess, it's very, very important. Of je nu lid bent van de FIDE of de PCA, de schaakklok tikt door. Hij laat de partij in een van tevoren afgesproken tijd verlopen. Hoe meer bedenktijd de schaker in het begin neemt, hoe groter de tijdnood aan het eind. Check. Mensen in grote spanning produceren in hun hersenen een stof die een beetje op opium lijkt. Sommige schakers in hevige tijdnood maken die stof aan. Er zijn voorbeelden bekend van sterke schakers die met opzet de bedenktijd overschreden. Alleen maar om in die roes te komen. Deze week werd de VSB vierkamp in Amsterdam gehouden. Timman was er, Short, Ivanchuk en ook Kasparov. De tijd speelde in dit toernooi een belangrijke rol. Zo raakte Kasparov in tijdnood en verloor van Ivanchuk. Maar doordat Timman later tot ieders verrassing van Ivanchuk won, werd Kasparov net op tijd toch nog de winnaar van de vierkamp. Voor de meesten is de schaakklok niets minder dan een tijdbom, waarvan de wijzers langzaam maar zeker vooruit tikken, naar dat ene fatale moment. Je hebt je tegenstander over het bord gejaagd. Je staat op winst. Maar dan zie je de klok. Het is te laat. Alles moet tegenwoordig in steeds kortere tijd. Hans Beum weet vast wel een truc waardoor je je tegenstander het snelst mat krijgt. Doorgaans duurt een schaakpartij 4, 5 uur. Of je bent lekker op de vereniging een hele avond aan het schaken. Maar er zijn ook hele korte partijen mogelijk. Theoretisch, en soms komen ze wel eens in de praktijk voor als je tegenstander niet goed oplet. Ik neem er eentje dat de partij in 2 zetten is afgelopen. Dat is wel heel snel. Wit speelt F2, F4. Zwart speelt de pion E7, E6. Wit doet de verschrikkelijke zet
G2, G4. En op de tweede zet geeft zwart al mat. Door de zet dame, H4, schaak. En we zien, er kan niks tussen die diagonaal gezet worden. Niks kan er tussen de aanval van de dame op de koning geplaatst worden. De koning kan ook niet weg, want staat helemaal ingesloten door zijn eigen stukken. En hier staat wit schaak en hij kan zich niet aan die aanval onttrekken. Dus de partij is afgelopen. Zwart heeft gewonnen. Dat is verschrikkelijk natuurlijk. Er is nog een andere hele korte partij. Dat heet het zogenaamde herdersmat. Daar wordt nog erg veel in getrapt. Daar gaat hij. Wit speelt E4. E5. Daar komt de loper. Loper C4. Zwart speelt bijvoorbeeld paard C6. En wit doet dame H5. Dame F3 heeft dezelfde betekenis, maar we pakken even dame H5. Want de bedoeling is dat de dame en de loper op hetzelfde punt gericht staan. Zou zwart paard F6 spelen, dan is het op de vierde zet van wit al mat met dame maal F7. De zwarte koning kan de dame niet slaan, want die staat gedekt door de loper en je kunt nergens meer naartoe. Dit zijn de twee kortste partijen die er mogelijk zijn. Een partij in 2 zetten en een partij in 4 zetten. Zorg dat je daar nooit in trapt. Ze schrijdt zijwaarts als de koning. Ze scheert over de diagonale als een loper, stapt voorwaarts als een pion en stormt erop los als een toren. De dame. Snel, onvoorspelbaar, oppermachtig. Ze vertegenwoordigt het vrouwelijke element. Maar wat heet vrouwelijk? Vroeger was ze een man. Een Arabische vizier, zo'n ambtenaar van lagere rang. Niemand weet wanneer en hoe, maar ineens werd hij een vrouw. En wat voor een. Er is gezegd dat die armzalige vizier gepromoveerd is tot deze almachtige dame uit aanbidding voor Jeanne d'Arc, de maagd van Orléans, de Franse heldin die dapperder was dan alle mannen en een heel leger leidde. Als de dame zich in de strijd mengt, ontbrandt de oorlog. Zij jaagt de strijdlust op van haar manschappen. De dame mag dan 2 torens waard zijn, haar echte waarde hangt af van de situatie. Dus laat haar niet wegschimmelen naast de koning, want dan heb je natuurlijk niets aan haar. Tijdens de laatste tweekamp om de wereldtitel speelde Engelsman Short tegen Kasparov. En Short stond in een heleboel partijen helemaal niet slecht. Alleen de tijd. Onder druk van de tijd maakte hij fouten. En daarom won hij bijna geen enkele partij en verloor hij kansloos. Nigel Short werd Engels kampioen toen hij 14 jaar was. En omdat Engeland toen niet van die goede schakers had, werd hij als wonderkind de hemel ingeprezen. Hij werd te snel voor de leeuwen gegooid en op buitenlandse toernooien afgeslacht. Daardoor stond zijn ontwikkeling 5 jaar stil. Kostbare tijd die verloren is gegaan, vindt hij nu. Nigel heeft veel nagedacht over het belang van tijd in het schaakspel. I think the most important thing when you're playing chess is to budget your time properly, because you play at a normal time limit. You have to make 40 moves in 2 hours. That's a move every 3 minutes. Now, the earlier part of the game, you normally play quite quickly because you've analyzed the opening moves. And then you have the middle game, and then you have to make a plan in the middle game. And that requires a little bit of time. But it's extremely important to play with the hand in chess, not with the brain. Because sometimes you have these very long periods of thinking. And I had this in several games in the World Championship match. There was one game where I spent more than 50 minutes, 52 minutes on one move. And I can say that after 5 seconds, I was thinking about castling queenside. After half an hour, I was thinking about castling queenside. And after 52 minutes, I castled queenside. Now, this is not productive thinking. This is indecision.
And it's very, very important in chess to play with a good rhythm, a very good rhythm, because otherwise you're storing up problems for later. Confidence is very important. You know, if you're feeling very confident, your pieces are going to the right squares. On their own. On their own, almost. Yeah. Almost on their own. And that was the big difference for me. The second half of the match, where I managed to hold my own against Kasparov, I didn't run into time trouble in any single game, whereas in the first 10 games of the match, I was plagued by time trouble in several games. I had an idea that I was playing the world champion, one of the greatest players in the history of chess, and that in order to beat him, that I had to play extremely precise moves. What I realized during the course of the match was that I did not have to make extremely precise moves. I merely had to make very good moves quickly. That's really the most important thing. So that is why I believe somebody like Anand from India has a good chance to beat Kasparov in a match if he's playing, because he is controlling his clock much better. You know, chess has changed over the years. As you know, in former times they had no time limit at all, and these days chess has got quite a lot quicker. And it is, it's, well, like with 20th century life, you have to use your time properly in the most efficient way. Do you think this is a pity for the game of chess? Wouldn't it be better if you have 1 hour for every move so that you can play ultimate chess? Well, chess isn't a science. You have to remember that chess is a game at the end of things. And, you know, if you want to spend an hour on every move, then you take up correspondence chess. You take up another form of chess. But chess is a game, it's a sport. It's because of time? Because of time, to a degree, yes. Yeah. Wel, dat was dat. De tijd is bijna op. We scheiden mee uit. We hebben getracht om in 8 afleveringen de schoonheid van het edele schaakspel, het koningsspel onder de denksporten, over te brengen. Bent u geïnteresseerd? Ga dan eens een kijkje nemen bij een schaakclub in de buurt. Tot ziens. Voor vragen naar aanleiding van het cursusgedeelte kunt u tijdens kantooruren bellen met de Koninklijke Nederlandse Schaakbond. Telefoonnummer 023 25 40 25. Het bijbehorende cursuspakket voor uw PC, bestaande uit een aantal boeken en diskettes, kunt u bestellen door 59,90 over te maken op Giro 1494 3x0 onder vermelding van Schaken. Het cursuspakket is ook verkrijgbaar in boekhandel en warenhuis. Deze en meer informatie is te vinden op teletext, pagina 311.